Als ik het kort samenvat, zijn dit eigenlijk statussymbolen door de eeuwen heen van de nouveau riche. Dat kan je wel zeggen, ja. Wanneer hoor je erbij? Wanneer tel je mee? Daar gaat deze expositie over. En wat oud geld betreft gaat het natuurlijk van de Friese stadhouder, Willem Frederik, belangrijkste man van de provincie en een van de belangrijkste van de republiek, tot meneer Baert van Smyrna of mevrouw van Piepenpooi. En daar hebben we natuurlijk aan toegevoegd met een hele grote knipoog, zeg ik er meteen bij, de staatsproducten van nu. Ik vind het een beetje Dubai, Rusland, extreem nouveau riche hoor. Dus, of van voor 2008, want ik ken wel ook mensen die flessen Dom Pérignon drinken van 6 liter, maar dat doen ze vooral in Saint-Tropez en daarna spuiten ze de helft het zwembad in. Of zou je kunnen verwachten dat in de 23e eeuw er een museum zou zijn die deze artikelen ook zou tentoonstellen? Nou, dat natuurlijk, want kijk, ooit is alles wat nu oud geld heet, is nieuw geld geweest. En al die mensen die heel deftig lopen te doen in een titel en kijk, ons is chic met dat huis. Maar vergis je niet, hè, zo'n Staten die toen gebouwd werd door heel veel mensen, maar Laukema-Staten bijvoorbeeld, werd natuurlijk best gezien als een groot overdreven huis. Die van Piepenpooi was een madame die heel veel geld uitgaf van haar eigen uiterlijk en haar eigen status. En daar werd toen lang niet door iedereen positief over gesproken. Dus dat zal door de eeuwen altijd hetzelfde blijven. En it takes 3 generations to make a gentleman. Dus het kost altijd 3 generaties om netjes te worden. Ze kunnen alleen helaas niet meer van adel worden. Want we hebben Maxima vandaag in actie gezien. Maar ja, die kan geen titeltjes meer uitdelen. Jammer. Maar zo'n feestje als dit van vandaag, is dat voor u als society-kenner nog iets bijzonders? Nou, lieve mensen, maar ja, voor hoe heurt het eigenlijk, weet ik het niet hoor. We zijn misschien wel bezig om de Friese ridderschap hier binnen te krijgen. Dus de echt oude Friese geld hier nog eens apart te ontvangen. Want die snappen dit. Maar nee, ik vind het nog niet extreem. Society was gisteravond, hè, de echte VIP's. Die hadden hun stiekem een feestje hier. Dus vandaag was het de koningin en het volk. En we zijn natuurlijk één. Maar ik vind het wel ontzettend leuk hoor. En ik ben eerst een beetje overweldigd. Want ze vroegen mij een tijdje geleden, een jaartje geleden, zo, God, wil je helpen met die oud geld tentoonstelling? Wil je wat voice-overs inspreken? Wil je een stem doen? Een beetje helpen met tekst? Dat heb ik graag gedaan. En er kwam dit uit voort, waardoor het veel groter werd. En ik denk, ja, waar heb ik dit eigenlijk aan verdiend? Wie ben ik? Maar ja, ik ben er heel blij mee. En wat bedoelt u met Fries ridderschap hierheen halen? Nou, de Friese ridderschap is een hele bijzondere oude ridderschap in Nederland. Jalling van IJzenga, dat soort types, u kent ze. En dit gaat natuurlijk over hun families. Want die families zitten overal aan elkaar vast. Dus als je die stambomen ziet, dan komt er altijd wel ergens een Van IJzenga of een Haringsma Toesloten of een Smyrna. Dus het is leuk om die mensen te laten zien dat het Fries Museum die Friese geschiedenis zo omhelst. En kijk, ze hebben Jort Kelder ingehuurd, dus er wordt hier en daar een grapje gemaakt. Ze worden soms een klein beetje geplaagd, maar allemaal natuurlijk vanuit diep respect. Want die Friese geschiedenis, ja, die is schitterend en die moet verteld worden. En ik vind het ook zo mooi dat een museum kan je op een wat ouderwetse manier die jonge mensen eigenlijk helemaal niet meer begrijpen. Wat ze hier nu doen is het oude verhaal vertellen op een hele frisse manier. Prachtige displays, ziet er echt fris, mooi, helder uit. En daar voegen we dan iets aan toe, wat iedereen snapt. En dat is een auto. Ja, dat snappen we. En dan moet ik altijd uitleggen waarom dan deze auto. Nou, dat is dan weer een heel verhaal. Want ik had natuurlijk daar ook gewoon een Porsche of een Aston Martin of wat dan ook neer kunnen zetten, iets van mezelf. Nee, dit is een ander verhaal. Kijk, dit gaat niet om dat die auto 300 kan. Dat kan niet. Of dat die 500 pk heeft. Nee, dit gaat erom dat niemand deze auto kan bezitten behalve Sharon Stone en de huidige eigenaar. Hier is Basic Instinct 2 ingemaakt. En zij heeft op die rechterstoel allemaal smoezelige dingen gedaan, die mevrouw Stone. Maar dat heeft dan een type, een plaatje gaf nummer 15 is in de bouwrij. Ja. En die hele rijke mensen die alles kunnen betalen. Ze kunnen jachten, huizen, alles kunnen ze kopen. Ze willen iets wat niemand kan kopen. Eigenlijk willen ze allemaal Sharon Stone kopen. En ze denken dat ze daarmee Sharon Stone kopen. En dat is een misvatting.